Ja, dank voorzitter. Ik, ik schrik hier echt van als je ziet wat voor hoge prijzen wij aan de pomp hebben... ...en wat alle Nederlanders elke keer moeten betalen als ze hun benzineauto of hun dieselauto willen vullen. Als ik dan kijk naar wat hier naar boven is in ik denk ik eerst van het is goed dat we dit nu met z'n allen zien. En ik hoor de staatssecretaris dit ook bevestigen van deze markt werkt niet optimaal, hier moeten we mee aan de slag. Ik hoor de staatssecretaris ook zeggen we gaan met ACM aan de slag. Wat wij graag zouden willen bij een nieuw sociaal contract is dat dat geld direct terugkomt bij degene die aan de pomp staat. Dank u wel. Dus mijn vraag ja. aan de staatssecretaris is: hoe kan de staatssecretaris ervoor zorgen dat die pompprijzen zo snel mogelijk ja, ja, ja. omlaag gaan en het gedorven geld weer bij de automobilist komt? Ja, voorzitter, dat klinkt als een hele simpele vraag. Dat zijn vragen ook meestal. Het antwoord is iets minder simpel. Het antwoord blijft. Dat er twee dingen nodig zijn. Er is transparantie nodig, daar heb ik net al iets over gezegd. En er is dus aan de andere kant dat instrument van de ACM nodig. Als het instrument van de ACM er is, daar zou je aan kunnen toevoegen dat je dan winsten afroomt en dat betekent dat je daarmee een soort straf geeft aan de bedrijven die zich hier aan schuldig maken. Daarmee zou je dus zorgen dat ze dat niet meer doen en dat, dat vanzelf de prijzen omlaag gaan. Dat is natuurlijk de gedachte van ons mededingingsbeleid en dat gebeurt ook in de praktijk. Als je als er een echt kartel is, dus als er iets van misbruik is, hebben we ook dit soort instrumenten. Dus hoe bereik je dit? Dit bereik je door straffen uit te kunnen delen en dat zou je kunnen doen door je mededingingsinstrumentaar hierop aan te passen. Dat is de meest directe weg. Ik, zit even, ik, ik had een tweede deel van mijn vraag die ik nog niet heb gehoord. Ja. Welk tweede deel was dat dan? Want als ik me dat nou herinner, kan ik dat antwoord. antwoorden. Ja, we zijn het allemaal een beetje vergeten.